Eerst naar het waarneis van Joert en het kwam natuurlijk uit de beeldwaai bij het KNMI, want we konden daar een hittegolf bij schreeuwen. Joert was er 24 graden en heger, zo'n 2006 kwam het net meer voor. John Havinga en ik hebben vorige week al die hittegolf aankondigen en we hebben het volhouden ik en Joert weer er. En het Frieske woord voor hittegolf is hitteweg. En een hitteweg in Wierstrik al niet snits. En Joert, het weer een dregenzielerij. En die dregenzielerij houden we voor de scootjeskippers, want er is de komende dagen nog net volle wien. Joen en vannacht. Joen warmte, vannacht. Ja, ik warmte, bewolking, opklaringsdroeg waar en 16 of 17 graden. Wien is er als net, krijgt 1 en 2 uit zuidoost. Dan morgen uit. We beginnen nog maar wat zinnen, dan begint de lucht. In de midden is het hier en daar bewolkt, denk ik. En we gaan in de midden al de eerste enkele reën- of tongenbuien. Temperaturen 24 of 24 graden in het kustgebied, zo'n 28 graden op het Versteloon. Een zoelbaar type, maar op een nijhast geen wind, krijgt 1 en 3 uit zuidwest en zuidoost. Ja, in de jontijd in de nacht soms 4 reën- en tongenbuien. We komen ze bedroelest, hagel, misschien wel windstitten. En daar moeten we dus rekening mee houden. Vooral de wettersporters, de havens op ziekjes, succes. Dan terug naar het fruitzocht. Sneeuwen, een dag met zo'n 20 graden in de nacht. Flinke buien, zwieren buien. Sneeuwen, zo'n 24 graden, droeg. Manje, zo'n 24 graden, maar een matige en vrij krachtige zuidwest- en westenwind. En we moeten morgen maar weer even in het simmerwaarsje.